Oei. Oei. Hoi, Ben je hoorn man? ik ben mijn gas ondergang en kabels. Aha. Van de baas. Hey? Wat is dan die rol? Mijn rol? Nou, Ja. ik doe alles. Alles. Alles, ja. Bijna alles. Dat ben ik Nederlanders. Oh, oké. En dit is een Drenthe en Wiebert van Friesen, als eerste. En hoe gaat dat dan in de praktijk? Oh, maar goed. Ja? Ja. Ja, ja. We kennen de baas wel. Ja, precies. Ja, hoor. Maar willen ze wat werken die erin en die erin? Of Dat is zo makkelijk, hè? Als we in Friesland willen. krijgen ze op een beeld van jou? Ja, ja. Nou, dat ook net voor dagen net, maar... Nee? Nee, dat valt wel mee, hè? Deze man, die man, hè, die kan wel een hele uitzending sturen. Ja, hè? maar dat zou hij ook hoe die. Ook zei je er ook wel mee? Ja. Oké. Maar ik begreep je hem hier al grenzen in Drenthe. Ja jongen, En die wat heeft van Friesen? alles wat. En dat past ik nog wel een beetje. Ja, kun je Ja, dat in de ja, hand, ja. kun je wat dat in de hand krijgen? Ja, je moet een beetje willen gaan, hè? Ja. Een beetje meisje in de hand, dan komen we heel eind, hè? Oh ja. Ja. Wat we willen bij. Ja. Radio, hè? Een grapje. Ja? Ja, tuurlijk. De mooiste dag in het leven. En waar is dan de grappigste hier? Dat is het. Hij? Dit, hij- ja. dat Als er een man kunstgebied maar hier, hè, dan ratelt dat jongen na. Ja? Ja, wees jongen. Praat ik zo volle? Ja, dit is maar ja. Maar Bastje, ik kan wel praten, maar ik kan ook wel werken. Oké. Ja, Ah, oké. radio. Ja, wees jongen. Oh, de harkiet. Ja, is het een harakiet? Ja, een harkiet, joh. Waarom zit die harakieten altijd in het grondverzet? Dat ben je straks de meeste, denk ik. Ah. Ja, maar die man ook even hard, hoor. Die schilder. Ja, dat is schilder hier, hè? Dat is Van Gogh. Is dat een Van Gogh? Ja, dat is Van Gogh van Eesem, hè? Oké. Ja. Wallinga! Goeiedag. Ja, goeiedag. Ze nemen jou de Van Gogh van Akkerem. Nee, wel? Ja. De Van Gogh van Agerem zaten. Dat komt van Weesem. Oh, Dus in een hele andere richting. maar dat Van Gogh gedeelte dat klopt dus wel, wat jou betreft. Ja, zeker. Dat Van Gogh gedeelte klopt wel, ja. Ja, dat is juist wel, hoor. Oh ja. Dan maakt ze er wat moois van. Ah ja. Ja. Wat vind je zo leuk als schilderen? Ja, dat heb ik altijd niet, joh. Vanaf mijn zandje dan ben ik al schilder, dus altijd schilder geweest. Nou? En dan je shirtbal. Er is niks mooier dan een monumentaal pandje opknapen. Ja, juist. Nou? En we hebben meerdere in de straat, dus nou? Ja. Zo wel.